Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gisteravond kwam opvallend nieuws naar buiten. Refineria di Curaçao heeft bericht gekregen van de partij waarmee het al geruime tijd in onderhandeling is om strategisch partner te worden van de raffinaderij op Curaçao, dat deze niet meer verder wil praten. Het is de conclusie van een interne evaluatie binnen het bedrijf. Volgens sommige media gaat het om Motiva Enterprises in Amerika. Dat is nooit bevestigd. Wel duidelijk is dat de Refineria di Curaçao al lange tijd overleg voert en dit bedrijf ook als preferred partner ziet. Dat betekent dat er niet meer met andere partijen wordt gesproken. Minister-president Ruggenaat wil met de partij gaan praten om er toch voor te zorgen dat Curaçao voor het eind van 2019 een strategische partner heeft. Extra schrijft vanochtend over een eindrapportage van het Amsterdamse advocatenkantoor Ivy Advocaten. Die hebben een onderzoek gedaan naar mogelijke poging tot corruptie binnen de overheids-NV Refineria di Curaçao. Uit het onderzoek komt een onthutsend beeld naar voren van uitlokking en omkoping bij de onderhandelingen voor een nieuwe strategische partner bij de overname van de Isla raffinaderij en de olieterminal bij Bullenbaai. Hiervoor zijn 3 mensen bij de Refineria op vakantie gestuurd en is er een ontslagprocedure gestart. Een groep Venezolaanse vrouwen heeft weten te ontsnappen vanaf de luchthaven. Ze kwamen aan bij een avondvlucht en daaruit werden 6 vrouwen apart gezet met de bedoeling ze de volgende ochtend weer terug te sturen. Maar de volgende ochtend waren 4 vrouwen verdwenen. Er wordt gedacht aan een inside job, zodat de vrouwen ongezien de luchthaven konden verlaten. De ambtenaren van het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn zijn weer aan de slag in het eigen ministerie. Voor 6 maanden lang wilden ze daar niet meer werken omdat het volgens hen een slecht gebouw is voor de gezondheid en ook de arbeidsomstandigheden niet op het juiste niveau zijn. De minister heeft een akkoord gesloten met vakbond ABVO op voorwaarde dat ze gisterenochtend weer aan het werk zouden gaan in het ministerie. In een poging om uit de crisis te komen met onderwijsvakbond CITEC is onderwijsminister Merlin Alcala-Wallé bezig met een plan om de schoonmaakactiviteit op scholen te centraliseren. Volgens CITEC, die sinds vorige week woensdag een staking heeft afgekondigd, is het onhygiënisch geworden op de scholen. De minister heeft lange tijd gezegd dat er geen probleem is, maar wil nu toch tot een oplossing komen zodat de staking kan worden opgeheven. De partijen die mee willen doen aan de verkiezingen op 20 maart op Bonaire hebben zich de afgelopen dagen gepresenteerd. UPB, Democraat, Unión pa Bonaire en MPB hebben ook een publieke kandidaatstelling laten zien. De partij Frente Social Progressivo van Robbie Beukenboom heeft wel een lijst ingeleverd, maar geen publieke presentatie gehouden. 20 maart zijn de verkiezingen voor een nieuwe eilandsraad op Bonaire. Door een felle brand in een flatgebouw in Parijs zijn zeker 9 mensen om het leven gekomen en ruim 30 mensen gewond geraakt. De brandweer vreest dat het dodental nog verder op zal lopen. De brand vond plaats in het chique 16e arrondissement van Parijs. De brandweer had 6 uur nodig om te blussen. Daarna was het vuur eindelijk onder controle. Er is nog niks bekend over de oorzaak van de brand, maar de politie heeft een 41-jarige bewoonster met psychische problemen gearresteerd. Ze wordt verdacht van brandstichting. Bij de bestrijding van de vuurzee zijn zeker 200 brandweerlieden betrokken geweest. 8 van hen raakten gewond. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.